fruit op de Limburgse Vlaai. Ja, het gebeurt nu niet. In ieder geval niet vanzelfsprekend. En er moet verandering in komen, vinden de fruittelers. Want er is actie nodig om de fruittelers uit de slop te trekken na diverse tegenvallende jaren. Daarom hebben ze zich verenigd en een actieplan gemaakt. En 2 van die telers die zijn nu hier in de studio. Goedemorgen. Goedemorgen. Het zijn Chantal Heusen en Leon Kniest. Welkom. Ja, dank je. Nou, kom maar op met dat plan. Ja, ik denk dat je raakt de kern. Wij zijn eigenlijk gewoon met 60 telers zijn we nu al opgestaan. Bij elkaar gekomen te kijken, we moeten iets gaan doen. En ik denk dat wat je zei net al, de Limburgse Vlaai met Limburgs fruit. Ik denk dat heel veel mensen gewoon niet weten dat er op de Limburgse Vlaai dat er geen Limburgs fruit op zit. Nee, maar goed, zoveel Limburgse vlaai worden toch niet gegeten dat de hele sector uit de slop getrokken wordt? Absoluut, absoluut. Dus meer vlaai eten zou ik zeggen. Hoeveel dan? Hoeveel vlaaien? Want ik kan me er niks meer voorstellen. Nee, ja, dat zal het ook zeker niet alleen oplossen. Het is wel zo dat het kenmerkt dat mensen het gewoon niet weten. Dat wij denken van fruittelers, ja, wij zijn er iedere dag mee bezig. Dat wij denken van, nou ja, dat zou het eigenlijk wel moeten zijn. Een Limburgs fruitvlaai, we moeten gewoon met Limburgs fruit. Dan puur toch echt Limburgse liefde. Ja. Maar waarom gebeurt het dan nu niet, Chantal? Nou, wij hebben eigenlijk een heleboel trajecten hebben wij op dat moment ingezet. Dus niet alleen dat Limburgs fruit op die Limburgse vlaai. Ja. Nee, maar is het bijvoorbeeld te duur? Nee, ik denk dat meer het bewustzijn bij de consument is van we hebben Limburgse vlaai en dan moet Limburgs fruit op. Maar we hebben ook andere projecten wat wij aan. Dus het zijn eigenlijk allemaal, we hebben een grote tanker die we in beweging moeten gaan brengen. En die kleine bootjes, zoals dat Limburgse fruit op die Limburgse vlaai, dat gaat ervoor zorgen dat die hele tanker in beweging komt. Dus we proberen eigenlijk kleine golfjes te creëren om zodoende één grote golfbeweging in de Limburgse fruitteelt te krijgen en de Limburgse fruitteelt op die manier een boost te geven. Ja, maar aan de andere kant denk ik, ja, als die appel nou uit Groningen komt of de appel uit Zuid-Limburg, zou mij niet heel erg veel uitmaken. Een appel is een appel. Ja, nou wat wij willen is de Limburgse fruitteelt een gezicht creëren, laten zien wie we zijn en wat we doen, wat ons beweegt. Maar smaakt die ook anders dan een appel uit Limburg? Smaakt die anders dan een appel uit Groningen? Ja, dat willen we in ieder geval laten bewijzen van wat de meerwaarde van ons product is. Maar hoe smaakt die anders dan? Want dat wil ik wel weten dan. Nou, het gaat om de smaak natuurlijk, maar ook natuurlijk om het gezicht. Je kan je fruit natuurlijk overal kopen. Is hij weer, hè? Beleving. Ja, een stukje beleving. Ja. Nou, ik ben nog steeds niet helemaal overtuigd van waarom is een appel dan uit Limburg lekkerder dan een appel uit Groningen? Ja, nou wij willen in ieder geval laten blijken van wat wij als Limburgse fruittelers doen. Ja, dat snap ik wel. Maar kun je me uitleggen hoe die smaakt dan? Hoe anders die smaak is? Nou, smaak is voor iedereen anders. Ik snap wat je bedoelt. Hè. Ja. En ik hoorde net in je programma ook iets over vliegtuigvoedsel is niet te eten. Ja, eigenlijk als je bij het vliegveld van Maastricht opstart, dan moet je toch het gevoel hebben dat je gewoon vers fruit eet. Gewoon van de teler. Ja, oké. En dat je meteen de eerste dagen niet op het toilet zit in het buitenland. Maar wat jullie eigenlijk zeggen is een soort van trots op Limburg fruit. Juist. Wat je zelf ook zegt. Eten is toch wat je er zelf bij benadekt. Hè? En dat is ook een beetje het verhaal van ons. Als jij niet weet waar het vandaan komt, kan je het ook niet beleven. Dus ik denk dat dat gewoon de eerste zet is. En aan ons is het de zet om echt onderscheid te maken hoe het ook de smaak puur is. Maar hebben jullie niet een stukje fruit dat je bijvoorbeeld als asperge kunt adopteren tot de Limburgse ambassadeur van het fruit? Welk soort fruit dat is? Ja, wat voor fruit zou je als... Kiwibes bijvoorbeeld, de Limburgse morel. Hè? Ja. De Limburgse morel is een heel groot, is een eerder initiatief. Dat is natuurlijk ook waarom geen hype eromheen gecreëerd? Dat ontstaat nog. Hè? Jullie zijn net bezig. We zijn nog bezig. Nee, maar de Limburgse morel is natuurlijk wel ook een goed voorbeeld waarbij je zegt van die wordt echt hier in de Limburg geteeld. Die zijn echt de aanzetten geweest om die op de fly te krijgen. Ja goed, dat is nu een traject. En dat gaat gewoon straks gewoon sky high. Zo moet je het ook gewoon zien. Zou dat niet gewoon een keurmerk moeten zijn eigenlijk? Dat je als je een fly koopt, dat er op staat van echte Limburgse fruit. Als je champagne hebt, Prosecco, precies. Hallo, waarom doen wij het niet met Limburgse fly? Ja. Maar gaat dat te komen, denk je? Is dat haalbaar, denken jullie? Als wij dat samen willen en L1 blijft zenden, gaan we dat zeker. Maar ja, daar heb je ook de bakkers voor nodig bijvoorbeeld. Absoluut. En de Limburgse morel, die zijn al bij de bakkers. We hebben het over korte ketens, ook zoiets. Hè? Eet gewoon je product naast de buurman, bij de buurman. Hè? Nou, aan de bezieling ligt het niet. Dat is toch nee, dat komt helemaal goed. Mag ik jullie heel veel succes wensen. Dankjewel. En ik ga het wel even testen volgende keer als ik bij zo'n echte vlaaienbakker ben. Of die fruit inderdaad, of de fruit ook echt uit de Limburgse morel
Morel. Ja, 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 vanaf precies. En niet alleen Limburgse testen, Morel. Tim, je gaat het ook zien. Oké. Je gaat het op het product zien dat het van Oké. Limburg is. Uit de anonimiteit. Ik kan niet wachten. Nemen wij alvast een stukje proemenvlaai. Wat is jouw favoriete vlaai nog even tot slot? Ja, de kersen, maar wij zijn kersentelers. Appelvlaai en kersenvlaai. Oké. We hebben het weer voor de, Succes! we hebben het voor de proemenvlaai hier van Janse Baggerband. Goedemorgen. Ik moet nu even